Ja, loopt hij? Ja, we hebben hier de cameraman en we hebben hier de geluidsman. Moet even opnieuw, want er zit een auto erin. Ja, nee, maakt niet uit. Het is okay. Erbij te zien. Oh, dat maakt niet uit. Ja. Jullie doen al vaker Eet Smakelijk, hè? Ja. Hoeveel afleveringen heb jij gedaan? Hij heeft ze allemaal gedaan. Ik heb ja, nee. Ik heb het konijn gemist, helemaal. En ik heb één draaidag van zeevis gemist. Maar in de essentie van Eet Smakelijk is gewoon, er gaat een dier naar de kloten. Dat zeker, is gewoon. Zeker. Ja. Ja. Welke? Die was al voorbestemd om naar de kloten te gaan. Alleen wij, of we vervroegen het, of hij heeft gewoon mazzel. Stel het iets uit. Stel het iets uit. Welke vonden jullie het meest bruut? Ja, toch het kalf. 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 Waarom? Waarschijnlijk waarom? Omdat hij het grootst is. Ja. Maar ik had daar ook het meeste bonding, was daar het. Ja. En hij stond, dat was denk ik het heftigste moment, stond hij helemaal alleen in zo'n Efteling schachtje, weet je wel, waar je zo doorheen moet. Zo. Zo'n rij voor de Python, zeg maar. En dan stond hij helemaal in zijn eentje. Stond hij alleen, ja. En wij stonden echt zo, ja, wacht even, we moeten nog even één quote draaien hier. En dan is dat wel heel hard, dat we echt zoiets hebben, wacht even, met janken. Je gaat er zo aan, maar we moeten toch ook nog even een quote draaien. Maar dat, is dan heel dat zegt denk ik wel mee iets over onze professionaliteit, want... Ik bedoel, ik vind het wel ontzettend heftig en zo, maar je bent op dat moment met je werk bezig. Dus, maar in feite ben je gewoon een executie aan het filmen. Ja. Ook als een cool. Feitelijk, letterlijk. Ah, hallo. En we gaan het nu weer doen, hè? Ja. Heb jij medelijden met de eend? Mwah. Heb jij medelijden met de eend? Ja, ik heb eigenlijk wel medelijden met alles wat pijn heeft of sterft of zo. Maar je wilt het geluid er wel goed op hebben staan. Ja, daar geven ze me geld voor.